Het wordt een hele tour om het al gworzen maar jachten behinden, zei een zaakkundige. De provinciale politiek besluit in kwatten oer krijgt zo'n aanpak. Makkelijk wordt het net. Je zal zeker zien dat in het begin zal het best moeilijk zijn om zo'n populatie überhaupt tot staan te brengen. Zeker als het om grote aantallen gaat. Bij jacht is het zo dat je zeg maar 2 stappen vooruit gaat en dan ook weer 1 stap achteruit. Lees uit, wat bedoel je daarmee? Nou, ik bedoel dat als je bijvoorbeeld 20% van de totale populatie schiet, betekent dat niet automatisch dat die populatie ook met 20% afneemt. Want die populatie gaat je eigenlijk weer tegenwerken. Dus die reageert met het produceren van meer jongen. Dus een deel van het effect wordt gewoon weer teniet gedaan. En het is sowieso iets wat je tot in lengte der dagen zult moeten volhouden om die populatie eronder te krijgen. Dus het is niet makkelijk. Want dat maakt het uit wat en wanneer je het zitten. De grootst mogelijke invloed bereik je door met name volwassen broedende vogels te schieten. Maar het probleem is natuurlijk dat we die niet in de winter kunnen herkennen. En dan is bijvoorbeeld jacht in het voorjaar is alweer effectiever dan jacht in het najaar. Als je een heel groot aandeel jongen in de populatie hebt die net de maand daarvoor geboren zijn.